Ardanica. Ah, wat grappig. Hallo. Ja. Ik heb hele specifieke eisen qua uiterlijk. Misschien kan haar date Rick daar verandering in brengen. Iemand met verstand hou ik wel van. Ze zit er al. Ja, ik heb het gezien. Ja. En ik ga erop zitten. Ardanica. Zo, ja. dat is een lastige, maar een mooie naam. Voor een kutwijf. A few moments later. Ik denk dat we mee moeten, of niet? Ja, jullie hebben de glazen al vast. Ja. Heel goed. Ja. Volg mij mee. Gaan we doen. En je moet niet mee, hè? Je mag. Oh, oké. Weg, gewoon, bloes. Dus ik dacht, nou ja, als hij het zegt, geloof ik dat. Maar ik heb een kater. Dat vond ik wel minder, denk ik. Nee, daar heb ik eigenlijk helemaal geen spijt van. Ik heb drie tattoos gezet. Heb je drie tattoos gezet? Ja. Ik heb papa en mama. Ja. En ze zijn allemaal mijn reet. Niet zo groot. Nou, ik ben geen fan van tattoos. Je godverdomme. Hey, oh, dat is jammer zeg. Hier had ik even niet op gerekend. Potverdorie. Maar we laten ons niet zomaar uit het veld slaan. We gaan het gewoon nog een keer proberen. Kut. Geprekt! Ik stel altijd een vraag bij iedereen. Mensen die weten daar nooit een heel goed antwoord op. Dat ben ik heel benieuwd. Ja, daar moet je altijd even goed over nadenken. Ik vraag altijd aan mensen, wil je kinderen? Nou, nee. Ik wil 5 kinderen of zo. Maar dat is toch een beetje je eigen keuze? Ja, natuurlijk. Oké. Okay. Nou, ik zie wel dat ze wel een leuke date heeft gehad. Hou je bek dicht, croissantvreter. Willen jullie elkaar nog een keertje zien? Ik weet het niet zo heel goed. Nou, daar sluit ik mij helemaal bij aan. Ja? Ja. Hey joh, abonneer even. You used to call me on my cell phone.